Welkom bij de tweede uitzending van Jokers TV. Waarbij we je op de hoogte houden van alle vastelovensactiviteiten van Jokers. Afgelopen jaar op Vastelovensdinsdag maakte voor Sjoekjes ten 11e het motto voor dit jaar bekend. Kom en sveur. Dit motto wordt gebruikt als inspiratie voor tekstdichters, liedjesschrijvers en componisten. Maar ook de opdrachtdeelnemers vinden hierin hun inspiratie. Kom en sveur is dan ook een uitnodiging aan alle vastelovensvierders om dit feest met ons mee te komen vieren. Wat te denken van kom en sveur in het netste pekske. Of kom en sveur met een prachtig gesmied gezicht. Of dames, kom pronken met een eigen kom en sveur. Zaterdag 31 januari wordt een magische avond. In Jokers Honestal wordt het nieuwe dreesplan van Jokers bekendgemaakt. Het thema van deze avond is magie. Bij het Prinsenrooien passeren hier wat namen de revue. Frans Pollux wordt genoemd, Tom Doesborg wordt genoemd, of wordt het dan toch Corky Ooms? Ik ben in mijn leven nog nooit zo benieuwd geweest met de nieuwe Prinswiel. Misschien zitten hij in de zaal. Want in het midden, door zit de leefde, een vasteloven te beleven. In het midden zit het hert, dat klopt voor het theater van het leven. Het Venlo's theater dat wij vieren, komt vanavond tot een eind. Dan begint het normale leven, zo zien wij drie spannen dat gewint. Maar het theater dat gaat weer, want een hofbal zal snel weer zien. Dan wordt een schone show gegeven van klatergold en parelwien. En dan zal de dag echt weer komen. En dan zal het oog echt weer slaan. Dat de jokershaan gruuts mag krijgen voor de nieuwe hoerheid die in het midden zal staan. En alleweg komen dan weer ergens bij een tweesprong weer bijeen. De leefde voor de vasteloven komt weer samen. En Venloneren die zien weer één. En wie wil je nou gaan vieren, ook principes houden wel stand. Maar mijn druimen, hoerheid, zien ook druimen. En Oogland hoerheid is ook mijn land. Mijn paard dat gij bewandelt, is het paard van mijn jongkinder. Och toekomst en och kleur, dat mag nooit doen voor minder. Ik hoop dat gij ook zelf kunt beloven, voor goed en voor altijd. Doe het voor alle Venloneren, dan raak je ons nooit kwijt. Het is nou juist links of rechts of goes. De Venloneer staat altijd in het midden. Want toch huurt het namelijk toes. Maar dit weer daadwerkelijk de nieuwe stadsprins gaat weren, dat weten we pas op deze spectaculaire avond. Wie ieder jaar is Jokers Honestal omgetoverd tot een bijzondere, mooie en prachtige zaal. De gasten zullen ogen tekort hebben om alles te bewonderen. Chapeau voor de technische commissie van Jokers. Het Hoffercomité heeft gezorgd voor een gevarieerd programma dat de aanwezige mensen zal laten genieten. Niet vergeten, 30 januari is het Venlo's Klatergol, waar het dreesplan van Jokers toekomst wordt uitgeroepen. Heb je deze fantastische idee al? Zo niet, kijk dan op jokers.nl. Wie is er volgende week?